Op zondag 30 september was Sporthal de Postel in Zomeren het strijdtoneel voor zo'n 400 taekwondo- en tijgersbeoefenaars uit Nederland en Duitsland. De organisatie was in handen van taekwondo-school Sobagi uit Asten. Sobagi vierde met dit toernooi het 40-jarig bestaan. John van Dam van Sobagi, 40 jaar geleden is gestart. Die had je niet durven dromen 40 jaar geleden. Nee. We hebben al een paar keer een toernooi georganiseerd. Maar toen ik zelf begon met taekwondo 30 jaar geleden, ja, toen had ik die niet verwacht. Als ik nou zie wat we hier in de jaren neergezet hebben en ook vandaag weer. En met hier achter ons de Tigers. Fantastisch. Ja. Even een stukje geschiedenis in. 40 jaar geleden, hoe is dat begonnen? Ja, Mario van Houten, oprichter van onze taekwondo school in Asten, die is in Asten gestart. In Deurne was al een vestiging van Sobagi Deurne. En een aantal mensen uit die school, en waaronder Mario van Houten, zo hebben her en der in de regio clubs opgericht. En Sobagi Asten was een dependance van de Deurnense vestiging. En zo is dat eigenlijk gegroeid in de jaren. Toen waren een paar man, of niet, die meededen? In Asten was dat een klein clubje van misschien 15, 20, 25 mensen maximaal. Dus ja, dat was nog niet de grootste club hier uit de buurt. Ja, kwam John van Damme bij, 30 jaar geleden zei je? Ja, in 1998. Nee, 88, ik moet even vertellen. 88. Ik ben in Deurne begonnen met taekwondo, maar toen wij naar Asten verhuisden ben ik hier direct lid geworden en nooit meer weg geweest. Hoe oud was je toen? Ik was toen net 7. Van 8 was ik toen ik in Asten kwam. Wat dreef jou toen je taekwondo te gaan doen? Normaal kinderen die gaan voetballen of andere sport? Ja, nou, wij waren in Deurne lid bij de taekwondo school waar de hoofdtrainer een neef was van mijn ouders. En zo zijn wij denk ik bij die school gekomen en toen wij in Asten lid werden, ja, natuurlijk op zoek naar dezelfde sport, zijn wij lid geworden bij deze club en sindsdien ben ik eigenlijk altijd bij deze club geweest. En de familie was lid of niet? Nee, dat niet. Alleen mijn neef eigenlijk. Wij zijn met, ik en mijn broer zijn in Asten begonnen en eigenlijk ook de enige die dat in het begin gedaan hebben met je allerjongste broertje. Want ik heb nog een derde broer, wat veel mensen niet weten. Die heeft ook nog een korte tijd taekwondo gedaan. Maar eigenlijk ben ik de enige uit de familie die nog taekwondo doet. Wanneer kwam de groei zeg maar echt? Van de club. De groei die is gaandeweg. Wij kregen op een gegeven moment in 2000 een formeel bestuur. We hebben ook echt een officiële vereniging opgericht bij de notaris. Een aantal mensen die echt de schouders eronder wilden zetten. Op een gegeven moment ook van één jeugdgroep naar twee jeugdgroepen gegaan. En ja, dat is elk jaar is dat een beetje gegroeid van 40 naar 45 en druppelsgewijs. We hebben ooit een piek gehad van 80 leden. Waarin we echt zoiets hadden van oh, dan moeten we even een stapje terug doen. Want we hebben daar niet de mensen en de handen voor om dat te behapstukken in een week. Maar uiteindelijk zijn er een paar mensen in de club gekomen die het ja, wat meer wilden doen dan alleen als hobby. En zo zijn we van 2 naar 3, naar 4 jeugdgroepen gegaan. Ondertussen zelfs naar een tweede locatie, een derde en zelfs 4 locaties op dit moment. John Damme heeft er hard aan getrokken. Sorry? Heeft er hard aan moeten trekken. Ja, natuurlijk heb je ook thuis een vrouw en kinderen zitten. Maar we hebben er echt veel aan gedaan om de school te maken tot de grootte die we nu zijn. En daar heb ik heel veel handen en vrijwilligers voor en mensen en leraren die mij daarbij ondersteunen, absoluut. En de overgang van de vereniging naar een school is een vooruitgang geweest op alle fronten. En dat is gekomen omdat wij in 2011 de Tigers zijn gaan aanbieden in Asten. Samen met mijn toenmalige compagnon Bas hebben wij de Tigers gestart. En die groei is dusdanig hard gegaan. Daar ben ik zelf nog mee met meerdere locaties mee begonnen. En ja, op dat moment gingen we letterlijk van 80 leden in een jaar naar 160 leden. En vervolgens een locatie in Ospel erbij, een locatie in Zomeren en ja, uiteindelijk naar bijna 300 leden op dit moment. De groei komt natuurlijk ook omdat er resultaten behaald werden. Hè? Ja. Onder andere door John van Dam. Nou ja, in het verleden ben ik een van de mensen, waaronder mijn broer, ikzelf, een aantal jongens in het wedstrijdteam. We hebben internationale prijzen behaald, wereldkampioen, Europees kampioen, een selectieplek verdiend bij de bond. En op dat moment ga je natuurlijk in de pers, in de regio heel bekend worden en willen mensen les krijgen van de wereldkampioen, maar ook gewoon een goede les krijgen van een goede instructeur die hun kinderen op de club zich veilig laten voelen. En wat wij in de jaren gemerkt hebben is ook dat wij heel veel kinderen krijgen die bij bijvoorbeeld een teamsport net niet die sport goed kunnen, waardoor ze een beetje buiten de boot vallen, ook buiten het team vallen en daardoor een beetje tussen wal en schip vallen. En ja, zo komen heel veel kinderen bij ons. Het zelfbewustzijn van die kinderen, zelfvertrouwen is natuurlijk heel goed, hè? Ja, taekwondo is een verdedigingssport en door jezelf zo te trainen met die technieken word je fysiek sterker, word je mentaal sterker en ja, kinderen groeien daar enorm van. En als je ziet dat ze dan op zo'n toernooi als vandaag ook nog eens een prijs behalen voor de allereerste keer, ja, dan worden ze nog eens 2 meter groot van. Ik kan me voorstellen dat je de school op een gegeven moment groot genoeg vindt, maar je wilt maar groeien?
Nou ja, je moet het kunnen behapstokken. Ik vind de kwaliteit van de lessen vind ik heel belangrijk. Dan wel het belangrijkste, een stukje veiligheid. Als ik nog kan groeien, ja, dan zou ik dat graag doen. Maar ik zou de komende jaren willen investeren in leraren die mede met mij die club naar andere locaties kunnen uitbreiden. Of dat er nog meer leraren voor die groepen komen, waardoor we net iets meer kinderen in de lessen kunnen toelaten. Want op dit moment, we lopen met leden wachtlijsten. Het is echt gewoon gigantisch druk en letterlijk in alle locaties is dat zo. Dus, Janneke Donkers, je hebt een mooie beker gewonnen, hè? Ja. Waarmee? Waar heb je die mee gewonnen? Met staart te vangen. Ja. Ging dat goed? Ja. Hoeveelste ben je geworden? Huh? Hoeveelste ben je geworden? Derde. Had je daar van tevoren verwacht dat je een beker zou winnen? Ja. Wat vind jij zo leuk aan taekwondo? Ja. Wat vind je er leuk aan? Dat we heel veel trappen moeten doen. Maar je mag elkaar niet raken, of wel? Nee. Dus het ging vandaag heel goed? Ja. John, als we naar de sport taekwondo kijken, niet iedereen weet hoe het in elkaar zit. Hoe zit de sport in elkaar? Nou, taekwondo is in eerste instantie een verdedigingssport waarbij je echt jezelf traint. Jezelf sterker maakt en dat gaat vooral met technieken, met vormen, zoals die bij ons heten, de tools. En taekwondo is in de jaren uitgebreid, is ook een wedstrijdsport geworden. Dus je kunt daar ook het onderdeel sparren aan toevoegen. Je hebt een stuk verderop straks hebben we het onderdeel hoogtesprong, waarbij ze met een gesprongen traptechniek zo hoog mogelijk een plank moeten proberen te raken. En taekwondo is dus echt een heel veelzijdige sport waar kinderen en volwassenen, we hebben ze zelfs al van 55 jaar, ja, op heel veel vlakken kunnen groeien, lichamelijk en fysiek. Ik zie ook al wat staan tools, wat is dat dan? Nou, tools, dat zijn de stijlvormen waarin je eigenlijk de technieken van taekwondo achter elkaar koppelt. En je die op een dusdanige manier moet uitvoeren dat een stukje kracht, ritme, snelheid, dat moet allemaal dusdanig perfect zijn dat je natuurlijk dat kunt meten aan je tegenstander. En wie dat als beste demonstreert, die wint in dit geval het onderdeel tools. Ja, conditie een grote rol? Daar zit conditie ook een stukje in. Vooral als je natuurlijk een paar wedstrijden achter elkaar moet. Een tool duurt, we zullen zeggen, een half minuutje. Dus dat valt op zich wel mee. Maar ja, je moet die voor je hogere banden, de zwarte bandexamens, 5 tot 6 tot 7, misschien wel 10 achter elkaar lopen. En ja, dan praat je over een tool van 40 tot 70 technieken. En dan een stuk of 6, 7 achter elkaar. Ja, dan heb je de conditie wel nodig. John van Damme, besta je 40 jaar, dan kan je gaan vieren met een feestje, maar jij pakt uit met een heel groot toernooi. Ja, wij doen dat inderdaad zo dat er heel veel mensen van kunnen meegenieten. Wij doen aan toernooien eigenlijk niks. Dat houdt in, er zijn scholen die doen elk jaar een groot evenement neerzetten in de vorm van een toernooi. Ik vind het belangrijk dat als je een toernooi aanbiedt, dan moet je een stukje kwaliteit aanbieden. En ik vind niet dat elke maand een toernooitje georganiseerd moet worden of elke week. Dus wij wilden uitpakken met een groot toernooi. Het is 8 jaar geleden dat we dit deden. En voor de rest van de club hebben we, voor vrijwilligers, voor ereleden en gasten, hebben we vanavond nog een gezellig samen zijn. Maar ja, we willen dat op een grotere manier uitpakken. Je bent een Assense vereniging en je komt naar Zomeren. Ja, wij zijn van origine een Assense vereniging met de roots in Deurne. Maar wij zijn sinds 2012 uitgebreid met onder andere de Tigers in Zomeren. En ja, Sporthal de Schop is ons gewoon een beetje, daar zijn we uit het jasje gegroeid. De Sporthal is te klein, daar kunnen we te weinig mensen in. En de Postel is voor ons bekend terrein, daar hebben we ook al een paar keer toernooi georganiseerd. Dus dit is een hele mooie zaal waar onze mensen in terecht kunnen. Dus heeft heel zomer plezier van geparkeerde auto's. Ja, ik heb iedereen geïnstrueerd van joh, de sporthal kun je terecht, maar ook hier bij verschillende plekken. Het staat even een dagje vol, maar dan weet iedereen ook zomeren te vinden. Ik kreeg al te horen dat er omleidingen waren, maar iedereen komt hopelijk nog eens een keer terug naar zomeren. Dus, ja. Ze komen van heinde naar verre. Nou ja, ze komen vanuit Appingedam, boven Groningen. Ze komen vanuit Duitsland, hebben we deelnemers. Vanuit boven Amsterdam, Arnhem, Nijmegen. Ja, er zijn heel veel scholen aanwezig hier. Een keer als ze 40 jaar bestaan of kom je dan een keer terug naar zo'n toernooi? Nou, als ik zo kijk dat we bijvoorbeeld elke 5 jaar een toernooi zouden kunnen neerzetten, nou, dan zou dat fantastisch zijn. Ik zeg al, ik hoef dit niet elk jaar te doen. Ten tweede, je vraagt ook heel veel van je vrijwilligers en nou, dat wil ik ook absoluut niet, want de mensen staan door het jaar heen al vaak genoeg voor je klaar. En ik vind als je het doet, moet je het 1 keer heel goed doen. Elke 5 jaar zou een mooie streven zijn, maar misschien over 10 jaar, we zullen zien.